John, het nieuwste setje in de showbiz, hè? Ja, qua zingen dan, hè? Nou, ook niet helemaal waar, want jullie hebben wel eens vaker samengewerkt. Ja, we hebben vorig jaar het allereerste duet opgenomen samen, was Blij van mij. En ja, hij is in een jaar tijd 2 miljoen keer bekeken op YouTube. Ja, dan besluit je om een nieuw duet op te nemen. En als ik de reacties moet geloven, dan gaan we daar overheen. Is dit een totaal andere wereld voor jou, Frans? Nou, een beetje, maar niet echt. Ik heb vroeger ook opgenomen met Robert Leroy. Ik heb wel eens wat met Vroger gedaan en met Jeroen van der Boom. En ik vind sowieso, ik ben gek op Nederlandstalige muziek. En als er een stuk muziek is wat me aanspreekt, dan vind ik het nooit een probleem om erop te springen. Dus John stuurde me een tapeje op. Hij zegt, wat vind je hiervan? Ik zeg, dit is een lekker ding. Wat is jouw klik met John? Ik denk dat John is een van de beste zangers van Nederland. Sowieso. Hij zingt met heel veel gemak en heel weinig moeite. En hij heeft een ontzettende gunfactor. Mensen dragen hem op handen door het hele land. Overal waar hij komt maakt hij gezelligheid. En daar sluit ik me altijd graag bij aan. Maar ik heb nu al zo'n gevoel dat dit ook niet de laatste keer is dat jullie samen wat gaan doen. Nou ja, in principe, ja, zolang iets succes heeft, dan blijf je dat doen. Als je een voetbalelftal hebt en je stelt een basis op die elke week wint, dan blijf je die basis staan. En als dit weer een hit gaat worden, dan gaan we zeker weer een nieuw liedje zoeken.